Drie, 2, 1, start. Geen woorden op succes. Is dit nog wel een sport voor een dame van 69? Ik begin net. Het begint net. Hoe lang fiets je al? 4 jaar. Dat is nog niet zo lang. Nee. En kunt u je wel een beetje bijhouden? Makkelijk. Burgendag. Waarom net in Dokkum? Op dit was ik even weer er nog een diepe. Nou, daar zijn we vaker geweest, ook al op de centrale as, dus dan fietsen we nu naar Nijega. Ja, dat stuk weg hebben we nog nooit gezien. Ja, wat zijn... Jok jij nou net Dokkum, hè? Ja, en? Maar je moet er heel dan wel waarom. Ja. En dan zie je hem in. Ja. Is dat net slim? Nee, dat is net slim. Waarom net? Omdat we een elektrische fiets hebben. We gaan extra ondersteuning, hè? Gila. We wachten op je, ja. We wachten op Bert, op uw zwager. En nou, dan hoop je dat we hem straks zien komen. Kom op! Mijn 2 kilometer met ring! Dat wie dan Bert? Ja, inderdaad. En hij is ook zelf weer voort. Ik vind het super. Ik zit er net live aan. Je bent de laatste, hè? Ja.